gewoon een creatieveling, dat kan bijna niet anders. Mooi beeld, prachtig siersmeetwerk. Kunstsmid, ja kijk, kunstsmid. Meneer Wanders. De poort staat open, maar... Hallo. Er staat wel een poortje open, maar er staat natuurlijk de auto in. By permission of the proprietors of the Westminster Gazelle. En men komt in de piep. Die beter aan Maarten kunnen geven. Ja, stoel. Lopen. Echt Nou, links achter ons, op het lopen dan. Hè. Of waar zit de weerspiegeling in een route? Volk! Hallo? Ah, dag mevrouw. Dag. Ellen, programma onderweg. Ja. We zijn hier alles drukker geweest, maar er wordt er nooit in mijn stoes. Oké, de bofje. Nou wel, maar we worden eigenlijk, ja sorry dat... Ons kijken? Ja, is dit toes? Nee, mijn man is in 2007 overleden. Oh, Ja, en dat was zijn werkplaats? dat was zijn werkplaats. In 2007 zeg je? Ja, ja, Al 15 jaar geleden? ja, klopt. Maar heb je dat, je Ja, hebt dat alles mag zo ik. geloten, Ja, mogen bekijken? zeker. God je dan even mee? Ja, ik loop even met. Je ziet mevrouw anders dan. Ik ben mevrouw Van. Hi, Bas. Dag, Anne. Leef aan, ik ben niet opgemaakt. Ja, maar, ja, nee, ja. Ja. We komen altijd onverwacht, sorry. Ja, ik doe het In verband met, Ja. en waar is dat van? Nee, dit is van mijn kleinzoon. Oh. Mijn zoon die is kunstenaar. Jonathan Wanders. En, Is hij ook kunstsmid? nee, dat is geen kunstsmid. Mijn man die wordt werktuigbouwkundig ingenieur. En zijn pap die wordt smid, het wordt toen siersmid. En hij had dat eigenlijk overgenomen. En toen had hij had vanaf 4 jaar had er zijn pap met geholpen. En hij is begonnen met smijden, toen kunstsmid. En dat waren heel veel hakwerken. En ook naar het buitenland, uithangborden, exclusief smeedwerk. Dat had hij dus gedaan. En was hij ook een kunstliefhebber? Ja. Allemaal? Ook, ja, ja. Ja, omdat er dus juist wat Ja, aan ja. de buitenkant juist ook wel Ja. Mondriaans-achtige kleuren. Och, ik zie dat ben je ook nog aanwezig zien door op het rode expansievat. Klopt, hier zijn sinds geweest bij een jubileum. Echt hoor? Is, ik weet niet wie het toen wordt, toen had mijn man en zijn pap had die toen gesmeed. Van TV8, ik weet niet of dat... Oh, wie? Dat is dan En dan gaan ze die terug, ja. even geleden, ja. En we verzamelden eigenlijk, hij verzamelde Aanbeelden. aanbeelden, historische aanbeelden. Dat is een verzameling ervan. Wauw. Ja, en daar kent ze ook niet zomaar afscheid van nemen. Hè. Goh. Dit zijn er vanuit 1500. Dus je ook die stijlen van de meubels, dat zie je in druk. Dit is fantastisch. Ja, Dit dit is is vanuit een, de Eerste Wereldoorlog. Toen noemden ze de paarden met naar de oorlog.
En toen houden ze ook dit in om ze ook met. Nou ja, in de Eerste Wereldoorlog wordt de peertgebroek en van alles te trekken. Hè? Het geschut en maar wie is er door aangekomen? Verzameld. Overal hou hij een beetje zo'n stroommannen. Stroommannen, die ja, heel ja, en hij had heel veel via relaties. hij had een netwerk. Hij had een gans netwerk. Ja, en ook zelf te opzoeken. Maar hij was werktuigbouwkundige. Wat deed je dan eigenlijk? Dat is ook natuurlijk met die hekwerken. Het wordt allemaal op maat. Hoogte, breedte, wie de wensen. Ja, nee, dat het omvult en ook qua constructies, alles. Maar was dat ook zijn werk? Dat was zijn werk. Ah, oké. Dus die had er ook naar het buitenland, naar Amerika en zo gaat. Noemde de lui bijvoorbeeld symbolisch de kruk van de breermeid en dan wordt dat verschepen, bijvoorbeeld die hekwerken. En wat heb jij altijd gedaan? Ik heb hem eigenlijk terzijde gestangen en momenteel werk ik eigenlijk in een verpleeghuis. Ja. En wat doet je door? Daar ben ik nu gastvrouw aan de receptie, zodanig dat. Ja. Met veel plezier? Met heel veel plezier. Ja? Ja. Hoe moeilijk was dat voor u, 15 jaar geleden, toen nog een man overleed, om de drood weer op te pakken? Moeilijk, heel moeilijk. Dat is echt weer in een klap. Ja. Was het onverwacht? Ja. Dan moest ze toch weer. Ja. En dat is gelukt? Dat is gelukkig gelukt. Ik heb 2 kinderen, een dochter en een zoon. En een kleinzoon, een schoenkinder. En samen zetten we de schouders eronder en het lukt goed. Fijn. En wie het, de kleinzoon, wie het er? David. David. Ja. En die past er nog in, dus die is nog niet zo... Jawel, dat is 3 jaar, maar soms maken we wandelingen. Zich dan 3 of 5 kilometer, dat lukt niet immer. Dus dan hebben we de koets en de... Ja. De koets. Ja. En wat is het voor een manneke? Een leefmanneke. Ja? Ja. Heeft het karakter van zijn vader of zijn moeder? Ja, van alle 2 een beetje dat gaat. dat En is een deurzetter. Oh ja? Ja, Oké. een goede eter, een leefkind. Hey, en ook zoon is kunstenaar. Ja. Dat hij in de buurt? Hij woont zelf momenteel in Homburg, met dit er overal. Dat had nu voor de vluchtelingen, met corona had er dus ook een kunstwerk gemaakt. Had er met ballonnen, Enjoy the Party. En ja. Een kunstwerk met ballonnen, Enjoy the Party. En dat heeft dan weer iets te maken met vluchtelingen? Nee, dat is vroeger Nee. had er ook met de vluchtelingen. Je pakt heel veel... had ook in het verleden voor de vluchtelingen had er van alles gedaan op Hoogkruts. Die vluchtelingen in het IJzer, gesymboliseerd met legen allemaal. Om daar een beetje ook aandacht voor te vragen. Hij is toch een kunstenaar wat de aandacht vroeg van alle maatschappelijke problemen om ons heen. Mooi is dat, hè? Wie kunstenaars dan weer Ja. door hun eigen bril naar ons maatschappij kijken. Het heeft iets museaals, hey. Alsof hij gisteren nog gesmeed wordt. Ja, voor mij is het toch moeilijk om hier dadelijk afstand van te gaan doen. Dat kind ze niet zomaar even opruimen en... nee. Ja. Wordt er helemaal geen gebruik meer van gemaakt? Mijn zoon komt soms in zie werken en die had in het verleden ook een neef, die had nog eens gesmeed. Maar sommige dingen, ja, voor mij is het toch moeilijk om hier direct afstand, maar dat hoef ik gewoon niet. Wie wordt het dan? Vroeger dan was het hier natuurlijk altijd lekker warm. Lekker waren. En Je dan- hebt geklop van de hamer, rook, een lui op de vloer. Hè. Ja. In dat bepaalde ritme, hè? Ja, Dat juist. ding, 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 Ja, ding, ding. waar- ja, dat hoort ze verweet. Ja, De buren nooit geklaagd. soms. Ja, het is natuurlijk. En dan koos je vanuit het huis, koos je zien Gratis wie je lang. hier bent. En Ja. dan ging je dan wel eens met een tasje koffie. Ja, ging je dan, zeker. ja? Hier wordt nog het boorapparaat, het zeegapparaat, die heb ik weggedaan. En dan bracht ik maar koffie of naar bezoek en geholpen mezelf ook met, vooral zelf een maatschap dan, een VOF worden dan.
Dus ja. Hij deed het smeden en Ja. hij deed administratie en Juist. de rompslomp. Ja. En dan koos hij zich optimaal op het creatieve Ja. concentreren. Ja. Je zat samen, denk ik, toch wel menig uurtje hebben doorgebracht. Zeker. Met plezier, maar. Ja. En dan snap ik ook helemaal waarom je dit Jo. zo lang hebt aangehouden en eigenlijk ook nog wel aan wilt houden. Ja, maar ik vind het zelf ook schoon. Ja, alleen die verzameling aanbeelden is al een lust voor het oer. Ja. Ja, er is nog het stub op, want je wordt toch immer gekuist. Hè? Lot het maar lekker aan de thee doen.